andere enthousiaste sporter is Remco Vicentini van de Fundación Vicentini. We hebben een WK voor kids op Curaçao, dat kan niemand zijn ontgaan. Allemaal in het kader van het WK voetbal dat later in Amerika, Canada en Mexico wordt gehouden. En de WK voor kids op Curaçao is afgelopen weekend geopend. We blikken even terug met Remco Vicentini en kijken vooruit wat er nu verder gaat gebeuren. Remco Vicentini, het toernooi is begonnen, georganiseerd door Fundación Vicentini. We hebben er eerder over gesproken, we hebben er vaker over gesproken, het WK voor kids hier op Curaçao. Hoe was de opening afgelopen weekend? Geweldig, moet ik zeggen, in één woord. Ja, ik had het zelf niet zo kunnen dromen, denk ik. Je hebt iets in de gedachten. Maar je moet je voorstellen dat alle 48 teams bij het fort verzamelden. Ja, dat is een gigantisch binnenterrein. Zoveel, zei je. Ja, het was echt... Ja, er kon niks meer bij. Die moet je georganiseerd in een lijn krijgen van 48 landen achter elkaar. Brassband ervoor. Nou, die kinderkopjes die waren allemaal heel zenuwachtig. En, want we gaan dan de brug over richting het Brionplein. En dat was wel geweldig. Maar ook de mensenmassa eromheen. Die Maar er waren veel mensen, hè? Ja, dat is gewoon... Ja, natuurlijk iedereen die in de stad is, die hoort iets, die ziet iets, die komt kijken. En ze begeleiden de teams, zeg maar, de landen over de brug naar het Brionplein. En het Brionplein hadden we het zo ingericht met grote schermen dat ze ons konden zien aankomen lopen, de kinderen aan konden zien lopen. En daar werden ze eigenlijk onthaald, Het heeft lang voorbereiding. Volgens mij is het dan moeilijk om 48 volksliederen ook achter elkaar te ik ken ze niet allemaal, moet ik heel eerlijk zeggen. Maar het is goed verlopen. Ja, het is fantastisch verlopen. Kijk, de kinderen, de kinderen, het is hun ding natuurlijk. En het wordt zo langzamerhand van hunzelf. Snap je? Ze zijn helemaal gecommenteerd met hun eigen land. Ze doen daar ook opdrachten voor. En, maar het voetbalspelletje, dat willen ze spelen. En de scholen, zijn die enthousiast nog steeds? Want ik kan me voorstellen dat het voor hun ook meer werk is dan het normale werk. En ze hebben het al druk. Zeggen ze wel eens van, moet dat allemaal nou? Of, kijk, weet je wel, als het met voetballen gepaard gaat. Het gaat natuurlijk niet alleen over de scholen. We hebben ook wijken en barrio's die meedoen. Maar weet je wat, het WK komt eraan. En dit is een aanloop naar een WK. En, wij spelen die gewoon helemaal na, zoals ook het echte WK. Je moet je voorstellen, op school wordt ook denk ik bijna nergens anders over gepraat. Zo voel ik het, zo zeggen de leerkrachten ook, dat zeggen ze ook in de wijken. En ze hebben echt iets waar ze naartoe leven, week in, week uit. En dat bleek ook wel op de afgelopen zondag toen we officieel met de groepsfasewedstrijden zijn begonnen in het ACBT-stadion. Dat is ons stadion, we hebben omgetoverd in 3 stadionnetjes, zeg maar. Amerikaanse, Mexicaanse en het Canadese. En het Curaçao's natuurlijk. En daar zijn de eerste groepswedstrijden gespeeld. En, dat is en dat gaat nu de komende weken verder? Is het steeds in het weekend? Altijd op zondag. Dus we hebben nu de opening gehad op 19 april, afgelopen zondag. Nu aankomende zondag spelen we het tweede gedeelte van de groepsfasewedstrijden. Dus dan zijn einde van de dag ook de winnaars bekend. De nummers 1 en 2 en de beste nummers 3. Of de beste 8 nummers 3's van elke pool. Ja, en dan ga je in mei, 17 mei weer verder met de knock-out fases. Maar je ziet al, ik zeg altijd zo, en dat weten ze ook, meedoen is belangrijker als winnen. Maar als je ziet hoe ze de wedstrijden aanvliegen, de weg ernaartoe op de tribunes, sfeervol gekleed.